Wat is er mis met een baguette met brie? Ja, daar kreeg ik de sheet van. Ja, letterlijk. Ja. En wat gebroegde ze daar dan voor als ik vragen mag? Waar staat van dat luxe toiletpapier met kusjes en met puppies? Of van dat gewoon ordinair groen gerecycled toiletpapier? Oh John, wat is dat nou voor sheet vocht? Je zult toch niet vragen of ze een vouwer of een propper zijn? Ja, Nee, ik ja. ben nieuwsgierig van origine, maar dat hoef ik wel niet te weten. Met deze informatie ben ik met de voet niet benaderd. Voordat de lui echt ook nog eens de sheet krijgen, onze flauwe grapjes, kennen we misschien beter gaan kijken naar de eerste sketch. We gaan ook kijken naar een wc-rultjesfabriek en hoe dat eraan toe gaat in de kantine. Dames en heren, veel plezier met de eerste sketch met melk en suiker. Veel spaas. In een klok van Amidel is er. Wat dan, net? Moest ze die wc weer kunnen verkopen? Dat beloof ik niet. Hé, Karin, wat dan die Denver? Van welk van de drie voordeel alweer? Air France. Kom. Air France, ja, dat moest ze zeggen. Oh, dat vond ik helemaal niet, hè? Nee, mensen. Als ik het niet hoor, hè, was toen de beste van het bedrijf. Serieus. Hoe komt je wedstrijd in de klokbak? Oh, dat je met respect is geweest, ja? Nou zeg, jij maakt de koffie aan het tegen zeven. Nee, op Schwetskes. Ja, Schwetsen, dat kent je wel. Ja, dus wat een goeie verkoper. Dat ik hem een blinde nog een eigen wil. Zonder dat ze wel hebben. Maar het is wel een toegenaai. Ja, ja. Ik ben ook gedaan. Je zit wel een heel breed assortiment, hoor. En wie? Zeker. Oh, dit is bijvoorbeeld de professional lead, zeg maar, van een toilet. Ja. Wat drink je eigenlijk met die koffie, mevrouw? Alleen melk, ik heb zoetjes. Oh, ja, het Prinsje toiletpapier bestaat uit 5 soorten papier. Ja. De Prinsje basis, de Prinsje dubbel, de Prinsje comfort, we hebben de Prinsje aircushion en de toplead, de Prinsje aloe vera. Wat een waslijst. Voor alleen wat pleepapier. Pleepapier? Oh, dat is niet pleepapier. Prinsje toiletpapier is een beleving. Nee, zo zou men het ook kunnen zien. Nee, mevrouw, ik heb zo moeten weer het zien. Er is niks wat het momentje zo verscheuren kent als scheurend toiletpapier. Ik zeg altijd maar, het juiste papier op de juiste plaats, zeg maar. Zo diep heb ik er nog nooit over nagedacht. Nee, maar zo diep moeten we erover nadenken. Ja, kijk, eerder zijn vak, hè. De een vlucht op Frankrijk en de ander vechtklak. Precies. En vertel mij maar eens wat meer over al die soorten toiletpapier. Ja, oké. Kijk, dit is de Prinsje basis, dit is een enkelaarspapier, zeg maar, dat verkoop ik weer aan spoorwegen en scholen en zo. En, ja. Ja, zo van die grote vloeitjes. Ja, inderdaad. Ja. Dat is niet de beste kwaliteit ervan natuurlijk, maar we hebben natuurlijk de Prinsje dubbel, zeg maar. Dat is de professionele standaard, zeg maar. De dubbel, hè, zeg maar. Dubbel zo lang wit en is dubbel zo sterk, hè. Ja, dat lijkt mij ideaal voor in onze jumbo-jet. Ja, heel goede keus, mevrouw. Het is een heel goede keus. Zit je nog geïnteresseerd in de luxe dingen, zeg maar? Nou ja, misschien voor onze VIP's. Die mogen wij wat meer in de watten leggen. Nou, kijk dan even bijvoorbeeld hier de Prinsje comfort. Ja, dit is de comfort. Dit, nou werkelijk mevrouw, dit is een zacht toiletpapiertje. Dit is ook net zo sterk als de Prinsje dubbel. Ik geef hem dubbel zo lang weer. Maar dit is super zacht. Dit is zeg maar een must voor het gevoelige vundje. Ja, nou. En u zei iets over Prinsje Air Max of zoiets? Air Max, dat zijn zo. Nee, mevrouw, Air Cushion. Ja, dat is, nou, dit is werkelijk zo zacht. Dit is net zo sterk als de comfort, maar dit is extra zacht. En dit heeft ook logkussentjes. Mevrouw, dit is zo zacht. Dit is net alsof ze de plumeau door de brievenbus drukt.
Ja, maar dit is kaasje. Dit is verrijkt met, het is allemaal net zo sterk als de voorgaande, maar dit is verrijkt met het extract van de wortel van de aloe vera. Echt hoor mevrouw, dit is zo, ruik eens even. Als ik dit gebroken heb, wilt ze de hang in mijn mesje? Dit is gezegd van mevrouw Gita. Om nog eens gezegd en gezwegen, hè? Als ze dit gebruikt hebt, het eerste piepje, doet met peppermuntjes. Nou, meneer Sveskes, u doet die nou wel eer aan. Maar wij moeten maar het eerst spreken over de prijs van al die producten. Ja, dat is prima, mevrouw. Ja, volgt u mij maar, dan komen we even naar het kantoor, hè? Nou zeg, het wordt toch wel tijd dat hij vertrokken. Ik heb de hele pauze weer niks gehoord dat ze voorbij. En heb ze ook heel wat gezegd tegen mevrouw, ik heb zelf ook erg gehoord. Ik wil niks van me smeren. Er is helemaal niks van worden. Oh, wat heerlijk wat in de afkeur. Gebruik onze sales manager. Nou de container. Nou mooi niet. Echt niet. Ja, maar verkopen. Dat betekent ze wat? Ja, wat had ze gedacht? Dit genoeg. En dan komt het met die afkeur. Met de aloe vera hebben we net. Oh, die met 20 jaar zoveel parfum. Ja, juist die. Nou, die heeft onze ook nooit de container. Ik zweer het u. 3 weken vanaf vandaag, 3 weken lang. En ze langs geweest. Ze is daar de loop naast. Aloe vera, maar verkopen, dat kennen we. We hebben een Eskimo, nog een ijskast. Smakelijk piepjes van me! Dank u wel. Alsjeblieft, hè? Zeker Rob. Ja, Kunt Bas vandaag niet werken? Bas. Ja? Nee, Bas komt vandaag niet. Daar werkt Toes vandaag. Nou ja. Koffie hoor ik. Alleen met melk. De zoetjes heeft ze zelf. Doe dat er nu in? Ja, gehoord. Dat bekijk ze nu stom. Die dankt al de vuil te halen om het neer te horen. Die tand is wel een heel belangrijke klant. Nou, die komt net wel weer niet in. Die tand kost ook niet horen. En door wie, als ze geheimen hebt, moesten ze niet in de kantine spreken. Nee. Zeker in de scherie zitten. Oh, dat weet je nog met te maken. Nee, ik schijt natuurlijk niet. Oh, bedoelt ze Oswald dan? Nee, Ja, wat wou ze zeggen? ik wil alleen maar zeggen Ja? dat ze niks kent zeggen. Dat wil ik dat het zeggen. Ja joh, hier met de moeren oren. Die moest op die tellen passen. Jongen, je hebt gedaan. Ja, maar niet voor ons. Nee, zeker niet. Oh, wat op. Snauw die veuren. Nou. Kom. Doe dat. Ja. Hoe moeilijk is ik eigenlijk net. Hoe heb je verloren geweest? Even die afkuppertien, dat hebben tegen slecht. Oh, joh, dat hoor ik genoeg. Ja, maar dat hield hem wel jong. Anne? Nou, zolang als Sterren hier werkt, is hij nog nooit jong geweest. Er is ook de neig van een stuk vlijt die Ja, misschien is er 29 februari hoor. Ja, en dan zou er nog verlof passen. Ja, Zeg, wij hadden ze een tasje koffie. ik? Nou, wat doen we weer? Oh, is ze gek? Rob is met die belangrijke klant, maar dan bieden, wint ze. En Bas, die werkt toespenduik. Ja, dat wil ik hebben. Nou, die zwembad. Ja. Hey, heb je die pallets metlopen ontvangen? Hij werkt hier niet. En weer hebben pauze. Sorry, ik moet het vragen. Oh, wat die het niet gek maken. Die neidig joh. Wat waren met die pallets, jong? Ja, heb je die aangenomen? Veel hebben we daar nog niet voor bedoeld. Wieso? Ja, een of ander batterij gestaan wordt. En dus in de rokersfeer kan je alles in een opwarmmachine. Dat is toch niet hoor. En dat is ook niet de eerste Nee. keer. Dit ze wat, stuur die rollers maar terug en dan bel ze Bas op dat er nu je rollers
besteld? Ja, Ja? dat geeft niet meer. Want ik heb al een keer de tijd met die in de handen. En nu ligt zeker de hele afdeling vol wc-papier. Ja, Ja. maar ik heb Bas gebeld. Ja. En hij zei dat hij moest komen helpen met opruimen. Dus, En Bas zelf kunt er niet helpen? nee, hij ligt toespeelhuis zijn nog. Ja, dat heb ik wel gehoord. Ik vind toevallig vind ik helpen over de vierkante rand. Of zeg je? Ja, Ja, natuurlijk zo. Ik heb nu een bespreking met een belangrijke klant. Maar ik rol het eigenlijk zelf wel even op die roompjes. Dat we zien. Ik heb gewoon een regel zelf wel even naar de content. Ik heb wel Bob, die wou ze dat papier op die rondjes krijgen. Met de hand soms. Nee, natuurlijk niet. Met de machine, maar dan moest je gewoon een beetje met de hand en dan met de hand. Dat geeft wel, dat lukt wel. Maar dat is wel niet veilig, hè, kameraad. Ach, nee. En vriendje, veel helpen dus niet meer. Dat hoef ik niet. Ik doe het maar fijn alleen. Want je kunt wel allemaal even metkomen en ik wist ik weet niet gaan eens toch zitten. Ja? Oh, fijn, ja, fijn. Oh, leuk. Ja, fijn. Vandaag alsjeblieft. Een pauze. Pauze. Pauze dus met de nog. Kom. Stop. Zo, meneer Nimmertenbroek, neemt u maar even plaats. U bent aan de vroege kant, hè? Stipt op teken, mevrouw. Wij van de NS, we zijn voor de stipdates. Ja, mijn collega zal zo hier zijn. Hij is even naar een storing in de fabriek. Koffie met melk en suiker. Zwart graag. Bent u met de trein gekomen? Uiteraard, als ik niet zo stipt op tijd. Oh, ik hoorde anders van de herfst dat jullie veel problemen hadden. Dat klopt. We hebben even wat last gehad van vierkante wielen. En wij hebben hier last van vierkante rolletjes. Ja, dat veroorzaakt ook veel vertraging. Maar daar weet ik het fijne niet van, hoor. Dat is iets van de productie. Dat begrijp ik. Ah, kijk, daar is mijn collega al. Bedankt voor het wachten, hè, meneer Nimmertenbroek. Dankjewel, Karin. Dag, meneer. Nee, maar. Nee, wat te vroeg. Hallo. U komt voor een klacht van NS, begrijp ik? Dat klopt. We hebben laatst verschillende klachten gehad van klanten die op uw toiletpapier gescheurd zijn. Oeh, maar daar zit een luchtje aan. Dat is een vuile zaak. Stellig de indruk dat u me niet serieus neemt. Oh, integendeel, meneer. Integendeel. Ik heb me in uw klacht verdiept en ja, het bleek dat u Prinsje Basis gebruikt, hè, dat klopt. Ja, kijk, dat brengt risico's met zich mee natuurlijk. U beweert dus hier dat u geen kwaliteitsproduct levert? Oh, dat heb ik niet gezegd natuurlijk. Nee. Je moet goed begrijpen, Prinsje Basis, dat is, hoe zal ik het zeggen, een product met een perfecte prijs-kwaliteit verhouding. En je prijs is heel laag, zeg maar. Oh, maar zo gemakkelijk komt u niet van mij af. Dit zijn klachten die we vroeger nooit hadden. Ik wil dit probleem hier en nu op doortastende wijze aanpakken. Ja, maar ik dacht dat dat juist het probleem was. Doortastendheid. U steekt de draak met mij. Ik wil dit tot de bodem uitdiepen. U maakt het er ook wel een beetje naar, hè. Kijk, u moet begrijpen, Prinsje Basis, ja, dat wordt geproduceerd in verschillende batches. En de ene batch is wat sterker dan de andere, dat moet ik toegeven. Maar ja, kijk, de mensen moeten er ook een keer extra van, maar dat zijn ze niet meer gewend van thuis, hè. Misschien moeten we het eens hebben over Prinsje Dubbel. Ho, stop, ho, ik voel al vergeet. Ja, dan hou je toch met enkelaarspapier, hè. Het komt gebruik vermoeden dat u probeert me iets aan te smeren. Nee, ik probeer er niks aan te smeren. U bent een belangrijke klant en daarom wil ik u een voorstel doen. Ik luister. Nou, kijk. Wij leveren voor u Prinsje Dubbel, wat overigens dubbel zo lang weer gaat en dubbel zo sterk is, een half jaar lang voor de prijs van Prinsje Basis. Dan komt hij terug over een half jaar en dan kunt u dan zelf beslissen wat u doet. Dan zegt u dan. Akkoord, daar kan ik mee thuiskomen. Nou, kijk, dat is mooi zeg. Dan wens ik u een prettige reis. Als u de zaak neemt.
Dat vindt u zelf. Oh, meneer, helemaal te vroeg. Heeft u nog iets voor onderweg hebben? Ziet! Niet nodig kennen. Zo, eindelijk. Hey, dames. Anne? Alles klaar is er? Ja. Alles staat gereed. Rick en Chelsea, die komen niet zo helpen. Dat hoeft niet, dat doe ik zelf al. Je schikt die Rick en Chelsea, die check ik van hier. Dat doe ik Nou, wel. moet je eens verder nog te helpen. Het is best wel gevaarlijk werk. Nee, dat valt best mee. Ik heb dat dikke gedaan. Doe dat zelf al. Ik heb al gehoord. Oh. Ja. Volgens mij is de jus dat hem einde met die rollen de tasje moet geven. En al, joh. Zeg in de bed, een rupje kennen nemen. Ja. Ja. Oh, snel. Nou zeg, hè, dus raak jij stuurt. Je vaak erop die dan nog goed. Ja, maar ik deed het niet. Punt jij, het is niet veilig. En punt 2, doe je nog 3 weken op de vermunt. En punt 3, we hebben hem gewaarschuwd. Ook dat, ja. Maar ja, met ons weinig was, dan kijk je de tekst hoor. Werk je. Ja, dat klopt. Op de hulp tenminste nog met. Nou, papa, we hebben toch ook weer een gedoe. Ja, Dat is werk, dat ja. is fijn. Ja, het is weer geen sheet aan. Een sheetent, wat zeg je dat? Een circus tent, zoals ze bedoelen. Ja. Maar dan wel een Engelse circus met een plandaar. Ja, dat klopt. En door is de kloon. Ja. En de worstelse honey met een oprolmachine. Ja. De steek moet in de mond. Het is al zijn ervaring. Nou zeg, dus is het toch ingewikkeld hoor. Wacht maar, ik blijf. Maar dat hoeft niet hoor. Geef ik die doos met rookers maar in. Geef ik die doos maar, dan rol ik die doos zelf wel op. En weet je wat je doet? Dan was maar op dat thema kunt werken. Ik werk toes vandaag. Ha! Zwaar pak ze toch alleen maar niet achterop in de streetrib in zo'n zeer grote fabriek. Maar ja, die kennen tenminste nog lachen tijdens hun werk. Ja, dat is waar. Ja, dat kan ze wel van die Fransen zeggen, maar van een gevoel voor humor kan ze in ieder geval niet beschuldigen. Ja, en zelfspot en een frisse hand, dat hebben ze al niet. Nee joh, die Fransen, mijn god, dat weer collega's om me heen een wies besluit hebben genomen om niet meer in Frankrijk te blijven, maar weer terug te komen naar Limburg. Dat zeg ik. Ja, het is op zich, het is een genre, maar het stikt er van de Fransen aan. De Franse chauvinisten met een du Marseille en de knoflook ook, nee maar Ja, en dan ook doen alsof ze de enige zijn die de heilige graal van het goede leven hebben. Dat is, zeg te goed, het is toch allemaal zo achterhaald. En denk je, inmiddels is zelfs eigenlijk, Limburg is Frankrijk, en dan zonder Fransen. En dan willen we zelfs nog betere wien. Dan zie je. je hoe we de Franse wien zeggen. Het is of oud of muf of zoet. Nee. Dan is onze wien is veel beter. Maar weet je wat het is? Die Fransen zijn zo chauvinistisch. Die vinden hun wien zo goed, want als ze het met uit Frankrijk komt, dan vinden ze alles très magnifique. Ja, hey, en dan nog maar te zwiegen over dat eindeloos gehobbel, over een pittoresk landwegje naar een of andere wienboer. Nog erger, dat eindeloos gehobbel over datzelfde pittoreske landwegje terug met een glas op 2 Chardonnay te vullen in de mik. Ja, de posten die Japanners zelfs nog niet met aangewezen en Chardonnay voor de tweede keer zo. Maar ik heb de wagen vergeleerd. Als een rode wien en witte wien doorheen drukt, is er vanzelf rosé retour. Gelukkig heb ik nu een bus waar de route wel van open kennen. Het is ook fijn voor mij als chauffeur, kan ik ook wat meer drinken. Handje op de vangrail en rechtdoor op je bril.